Welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Binnenkort vieren we weer kerstfeest en dan halen we ook de kerstversiering van de zolder. En ik vond het leuk om dit jaar kersthangers te maken in de vorm van harten. Nu zal ik strakjes laten zien hoe ik dit hart ga borduren. Maar eerst laat ik een paar harten zien die klaar zijn. En dan laat ik ook zien hoe ik ze gemaakt heb. Dit zijn de harten die klaar zijn. En dan ben ik met dit hart begonnen. Een vrij stevig stofje, zodat de harten ook mooi blijven hangen als je ze ophangt. En daar heb ik dus stofjes bij gezocht en erop gelegd, wat kleinere stukjes, zeg maar, zo. En die heb ik erop gespeld. Zo, die spelde ik dan eerst even, zeg maar, op. En je kunt ook nog meer stofjes nemen. Dit zijn maar een paar stofjes. Kijk, zo. Even nog een speld, even vastspelden. Zo. En dan draai je het om. Trek het even een beetje recht. En toen heb ik ze uitgeknipt. En dan volg je de vorm van het hart. Kijk, zo. En de stukjes die overblijven, niet weggooien. Die kun je wel in een ander project gebruiken. Zo. Kijk, er zit hier mijn speld in de weg, zie je dat? Dus dan doe ik hem even zo. Anders dan kan ik niet verder knippen. En dat is een beetje lastig. Zo, dan volg je zo het hart. En dan heb je meteen de goede vorm. Zo. Dit bewaren. Niet weggooien. Kijk, zo'n klein snippertje. Dat kan wel. Kijk. Dan heb je al de vorm van een hart. Kijk, ik heb het hier een beetje snel gedaan. Dus daarom zie je het hart nog wel. Maar dat geeft niet. Wat ik dan doe, is met naaigaren eerst de lapjes vastnaaien met een rijgsteek. Dus hier op de naden of heen en weer. Want dan kun je dus de spelden er mooi afhalen. En dan kun je dus gaan versieren, terwijl de lapjes gewoon netjes op hun plaats blijven zitten. En dan kun je mooi je gang gaan. Kijk. Bij dit hart heb ik borduurgaren gebruikt. En ben ik begonnen met het borduren van vestonsteken rondom. Daarna heb ik de vorm van het hart gevolgd met rijgsteken. 1 rij en nog een rij en nog een paar rijen. En dat werd eigenlijk een beetje saai. Dus nu heb ik deze rij van de rijgsteken
heb ik omgeslingerd met nog een steekje om de steken heen. Dus dit zijn dan de losse rijgsteken. En dan ga je met een draadje zo eromheen en dan zo omheen slingeren. En als klap op de vuurpijl heb ik in het midden een applicatie in de vorm van een hartje. Dus het is heel eenvoudig en toch erg leuk. En ja, hoe hang je hem nou op? Kijk. Een lintje bijvoorbeeld. Kijk. En dan kun je hem zo ophangen aan de kerstboom. Bij dit hart heb ik dus ook heb ik eerst kettingsteken geborduurd rondom. En daarna heb ik langs de naadjes, zeg maar, rijgsteken geborduurd. Hier 2 rijen en dan hier weer 1 rij. En hier heb ik ook weer rijgsteken geborduurd en deze omgeslingerd. En ik weet niet of je het een beetje kunt zien. Hier heb ik Franse knoopjes geborduurd. En dan hier ook nog stiksteekjes. En dat is eigenlijk alles. Maar het ziet er wel heel erg leuk uit. En het is ook niet zo ingewikkeld. Je hebt niet heel veel nodig. En toch krijg je een leuk hart. Heb ik nog een voorbeeld. En dat is van een hele andere kleur. Want niet iedereen houdt van rood en groen. Even kijken, even wat erbij halen. Wat ik gebruikt heb. Zo. Kijk, dit hart is wat tenminste ingewikkelder. Nee, dat valt wel mee. Ik heb eerst de lapjes erop genaaid. En toen heb ik een randje erop genaaid. Zeg maar van dit spul. Een stukje afknippen en klaar. En dit, zeg maar, is dit bandje. En dan heb ik hier nog iets met zilver. Kijk, dit zijn groene pailletten. Hier heb ik roze pailletten. En dit zijn de blauwe. En hier heb je de paarse. Kijk. En omdat dit een beetje kaal was, heb ik bloemetjes applicaties erop geborduurd. Nou, eigenlijk genaaid, gewoon met naaigaren in dit geval. En dit is een applicatie. Dit is ook een applicatie. En dit zijn van die rijstkorrelkraaltjes. Die heb ik er ook op genaaid. En dan hier nog een los bloemetje. En dat werd die. En in dit geval kun je er bijvoorbeeld, want hier past natuurlijk geen rood ruitje bij, een touwtje aan vastnaaien. En dan kun je hem mooi ophangen. Dat waren de harten die ik wil laten zien. En dan ga ik nu verder met het hart waar ik aan begonnen ben. En waar ik dus nog helemaal niet van weet hoe het gaat worden. Dat is voor mij ook nog een verrassing. Dat is het leuke van slow stitching. Je weet nooit precies hoe het gaat worden. Ik ben al begonnen met het vastnaaien van dit randje. En dat doe ik gewoon met een rijgsteek en naaigaren.
En het is een heel smal randje, dus dat is makkelijk in de vorm te leggen. Zo. Niet te hard trekken, want anders dan trek je, en dan krijg je dit. Dat moet niet. Hij moet wel een beetje plat blijven. Zo. Dat ziet er wel mooi uit. Dan knip ik dat. Zo. Dat is voor elkaar. Dan gaan we dat nog even afhechten. Kijk, dit is een vrij neutraal kleurtje, want niet iedereen houdt van rood en groen. En als je graag iets neutraal wil, zeg maar wat meer crème-achtig of dergelijke, dan is dit ook een leuke manier om een hartje te borduren. Met bijpassende kleuren, wat heel rustig is. Zo. Even afhechten. Zo. Zo. Nu heb ik hier, ja, een soort losgeweven band. En dat lijkt me wel leuk. Kijk, je kunt een beetje zo in een vorm trekken. Om dit zo hier te bevestigen. Even kijken, dan gaan we dat eens even vastspelden. Als dit nou eens zo doe. En dan heb ik hier nog iets. Zo, lijkt me wel leuk. En dan heb ik nog wat goudkleurige kraaltjes. En die kunnen misschien daar wel. Dat lijkt me wel leuk. Dus dan knip ik deze in ieder geval af. Ja. En dan ga ik eerst deze vastnaaien. En dat doe ik met... Ja, zal ik dat met... Nee, dat doe ik met naaigaren. Kijk, dit zijn schuimrubberen, ja, rolletjes, zeg maar. En als je nu een draadje hebt en je wilt het even bewaren, of je hebt een draad over, dan kun je hier omheen draaien en je naald erin steken en dan raakt je draadje niet in de war. Een tip.
Vind ik hem mooi zo? Ja. Nou denk ik dat ik hier eerst een stukje afknip. En ik denk ook dat ik hem gewoon een beetje laat uitsteken. Kijk, niet precies afknippen bij het hart, maar een klein stukje verderop. Ik denk dat dat leuk is. Kijk, dan steekt hij wel uit, maar dat is eigenlijk wel grappig. Zo, een beetje omhoog. En nu ga ik met rijgsteekjes ga ik hem vastzetten. De kleur van het gaar is iets donkerder, maar het is wel mooi, want dan blijft het mooi naturel. En dan zie je toch wel een klein beetje kleurverschil. Maar anders wordt het natuurlijk wel erg saai. Bij slow stitching gaat het eigenlijk niet om het resultaat. Het gaat om het plezier van het maken van de steekjes. Maar net als het zoals nu een versiering moet worden, dan is het wel leuk als het er ook leuk uitziet. En zoals ik het nu doe, wordt het een leuke versiering. Wat dan eigenlijk het resultaat is. Maar ik ben toch ook heerlijk bezig met het borduren van steekjes. Lekker relaxed. Zo, deze een beetje naar beneden buigen. En waarom ik altijd met naaigaren begin, dat is om lapjes en bandjes eerst vast te zetten en dan kijken hoe het resultaat is, of dat mooi staat. En dan kan ik altijd nog met borduurgaren, wat dan dikker is en wat je dan beter ziet, kan ik altijd nog mooie siersteken borduren. Maar dat ligt eraan of dat nodig is, ja of nee.
Dit gedeelte is klaar. En dan ga ik nu hiermee verder. Ik denk dat ik deze zo erop borduur. Als je nu niet zo'n applicatie hebt, dan kun je ook bijvoorbeeld mooie knopen gebruiken, die wat groter zijn. Of je borduurt gewoon mooie rondjes. Net wat je zelf wilt. Zo, dan speld ik deze eerst even vast. Ik denk dat ik deze gewoon direct op borduur. Dus even kijken. Wat zal ik doen? Rondom in het midden. Ik denk rondom. Hiervoor gebruik ik 2 draadjes splijtgaren. Kijk, met kleine steekjes. Zet ik ze zo vast. Is dat een beetje te zien? Ja, dat kun je wel zien. Het is dit een klein accentje. Want die naturel kleuren, dat is eigenlijk de belangrijkste kleuren. Dat zijn de belangrijkste kleuren. En dan is dat rood net een klein accentje.
gewoon zomaar ergens naar boven komen. Oh, daar gaat mijn kraal. Kom hier. Ja, is dit mooi opgevuld zonder dat het te druk wordt. Ja, daar ben ik wel blij mee. Hij is naar mijn zin. Ik ben er blij mee. Ik hoop dat ik je op leuke ideeën heb gebracht. En ik zou zeggen, bedankt voor het kijken. En graag tot de volgende keer.